Friesland had net alleen nog altijd strijd tegen het wetter vieren moeten, maar ook strijd op het wetter. De Friesen hebben zo'n 1590 eeuwenlang een eigen admiraliteit gehad. Een marine. Deze vloot lag eerst in Dokkum en verhuisde later naar Haas. De admiraliteit dat wie een soort van douane, maar ook een echte Lietse oorlogsvloot die het loon en zee bescherming moesten tegen kapers en buitenlandse oorlogsschepen. Likwijls de grootste vijand van Friesland wie meestal het wetter zelfs. Altijd weer dreigender oerstremings. Maar in de 16e eeuw begonnen de Friesen ook heel niet meer de voordelen van het wetter te zien. Vetten en kanalen waren groeven en daardoor kon de Alvesteden haar ontwikkelen. Overal in en om Friesland streamt wetter. In de terpentijd, ongeveer het jaar 1000 zette zee geregeld wij grote stukken land onder wetter. Dat is gevaarlijk, maar dat had ik een voordeel. Zo zet het wetter vruchtbare zeeklaai aan. Boven dat ontstaan slinken. Mini-riviertjes die het wetter weer afvieren naar de zeta. Een grote slinke is het Dokkumer Grut Jip, dat van de stad Dokkum aan naar de Lauwerzee streamt. Ze hadden Dokkumer skippen mooi een eerpe verbinding naar de zeta. In Dokkum, maar ook in de oren van de Alvesteden, zorgt het wetter vooral voor handel. In het sompige, lege Frieske land valt het net daar om verhudde dieken aan te lezen. Dus is het makkelijker om vee, gwort en meesken over het wetter te vervieren. Onder tafersjoch van de oerhiet wordt van ongeveer 1500 a een wijdwijdig systeem van kanalen en vjetten online. Dit wetterstelsel wordt heel belangrijk voor Friesland. De Alvesteden krijgen zo heel niet meer een functie als merk of als centrum voor transport. Er wordt goed verzinnen en een soort steden krijgen nieuwe wenwieken van rijke keerpleur. In het zuidesten van Friesland wordt heel niet meer turf stutsen. Maar turf valt een soort deel te verzinnen. Bij gelijk strook het de verkeer in de steden in Holland. En hiervoor binnen ook weer wetterwegen nodig. Op de belangrijkste kruisingen van dieken en wetter ontstaan nieuwe grote handelsplakken, als het Jereveen en Drachten. Maar toenemende handel en rijkdom betekent ook toenemend gevaar van concurrerende landen. In 1597 krijgt Friesland een eigen marine, de admiraliteit, met 2 grote oorlogsschepen en een paar boten. Ze komen in Dokkum te lezen, mooi centraal in Noord-Nederland en vlak bij de zee. Al gauw is er verlet van meer en grotere schepen bij de admiraliteit. Maar in Dokkum hadden ze stadig gewoon een probleem. Gaandeweg slibbert het Dokkumer Grut Jip dicht. Het wordt nog heel dreger om met grote schepen uit te varen. In 1644 verhuisden de grote oorlogsboten daarom naar Haas. De Lietsere bleven in Dokkum. Haas krijgt ook een eigen admiraliteitswerf dat schepen bouwt en onderhouden worden. Friesland is in die dagen in haast alles een zelfstandig steedje. Maar de Frieske admiraliteit die werkt geer met zijn Hollandse collega's en sabotarieert de Dokkumer en Hazer schepen gauwers in grote zeeslagen. Op de Eestzee, de Noordzee en in het kanaal bij Frankrijk. Maaienwaard vormen de schepen een sterke vloot. En in de 17e en in het begin van de 18e eeuw binnen de Nederlandse admiraliteiten een van de sterkste marinemachten. Door een verommerende economie en geldgebrek gaat het eind 18e eeuw het minder met de zeevloot. Als laten de Fransen ons land binnenvallen, maken ze een eind aan de Frieske admiraliteit. In Haas is nog heel tijd een admiraliteitsgebouw te zien. En Dokkum had zelfs een museum vestigen in haar admiraliteitshuis. De strijd tegen het wetter is wel altijd teruggegaan. Heel tijd binnen meer en betere zeedieken gebouwd. In de 19e en 20e eeuw werd hij goed uiteenzet met het droogmjauwen van de Wierte Groen. Er komen honderden wettermonden in het land te staan. Er worden gemalen gebouwd. De bekendste en mooiste is wel het ingenieur Woudergemaal bij Lemmer. Een prachtig oud stoomgemaal. Het Woudergemaal wordt in Wierte dagen nog altijd beroept om de strijd tegen het wetter aan te gaan.